Vandaag is een speciale Ajax-tram in gebruik genomen. Het voertuig van de GVB rijdt door de hoofdstad ter promotie van de Ajax Experience die deze week geopend wordt. Niet met het legendarische nummer 14, maar als lijn 9. De speciale tram is bestickerd met grote Ajax-iconen als Krol, Van Basten, Blind, Cruijff en natuurlijk Sjaak Zwart. Ja, dat moet. Ik heb de meeste wedstrijden gespeeld, dus dat kan er maar één zijn. Dus, De Giants, daar hoort u wel bij, hè? Ja, zeker, zeker. En niemand minder dan Mr. Ajax zelf was de trambestuurder tijdens het eerste ritje door Amsterdam. Eerst volgden nog wat instructies, maar vervolgens nam Zwart zelf de touwtjes in handen. Met succes. Hij kan volgende week zo bij ons komen werken, hoor. Schijnt goed. Als trambestuurder op lijn 9, hoe was dat? Ja, ik vond het geweldig. Die instructeur die heeft me heel goed uitgelegd en volgens mij heb ik het wel aardig gedaan. Dus ik vond het leuk. Als u een keer nodig hebt, kunnen ze u bellen? Ja, we hebben al afgemaakt dat ik eerder een contractje krijg van een paar jaar. Dus. En alleen op de Ajax-trein dan? Ajax-tram? Ja, alleen op de Ajax-tram. Nee, die andere hoef ik niet. Lijn 9 en Ajax hebben een bijzondere band. Veel supporters kozen de tramlijn vroeger om af te reizen naar Stadion de Meer. Bovendien rijdt de tram langs bekende plaatsen in de hoofdstad zoals de Dam, het Spui en het Rembrandtplein. En dat is het plein waaraan ook de Ajax Experience ligt. Nou is deze Ajax tram is ter promotie van de Ajax Experience. Heeft u er al iets van gezien? Nee, dat heb ik nog niet. Ik wacht tot de opening er is. Dan moeten we ook hier op het Rembrandtsplein bij elkaar komen, alle iconen. Dus dat is mooi. Wat verwacht u ervan? Ja, ik denk dat het iets zeldzaams is. Dat er maar weinig clubs zijn over de hele wereld die zoiets hebben. Op zo'n mooi plein. Ja, dat moet gaan lopen, dat ken je niet anders. De Ajax-tram rijdt vanaf vandaag door Amsterdam. De Ajax Experience zelf opent vrijdag 24 september voor het eerst de deuren en is vanaf dan voor alle Ajax-zieden te bezoeken.